RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Ik sta lekker droeg onder een tentje. Of nou ja, droeg, het rijdt in de tent ik wat. Maar dat maakt het net uit. Nee, maar Ik sta in Westergeest, klopt. Westergeest, wat is dat dwaande? Nou, op dit moment is het nog rustig. Ze zijn bezig met die inschreeuwing. Ja. En ik sta naast Harmen. Je bent hier bij het WK Slingerap. Een WK dat heet van het Westergeest, maar kampioenschap Slingerap. Ze hadden allemaal zei Slingerap, we slingeren hier mijn touw, die hing in een grote kraan. Slingeren we van de steiger over het water heen naar de andere kant. Daar beginnen we met de jeugd van de basisscholen. Die springen op een beetje. Daarna hebben we even pauze. En in die pauze, direct vertier, dan hebben we het WK Frikandel eten. Het Westergeest met kampioenschap Frikandel eten. Jetterom waar het meeste frikandellen opeten in Jello het hier. De voorboden zijn al goed, want ze zijn later gaan discussiëren waar het over de 20 komen zal. Dus de verhaal ben goed. Daarna gaan we los met de heren- en de damesklasse en de 50-plus klasse. Nou, dat klinkt al heel goed. Een druk vol programma, Joet. Het waar zit helaas net zo mij. Maar volgens mij maakt het dat hier net zo vol uit. Want een grote kans om weer te winnen, hebben ze op zich wel, of net? Die kans is groot, ja. Maar we hadden even een buienradar zien. En het regent nog een beetje, maar de loft die breekt aan hier en dan komt de zinnen er wat doorheen. Dus dat mag al heel goed komen. RTV NOS.